Eerlijke winkelroute Venray. Broer en zus winnen prijzen. Het is vandaag 24 september, dit is het PNMA-journaal. Komende vrijdag speelt koploper Lake Valley in de Eredivisie thuis tegen het eveneens nog ongeslagen Pernis. De Venrayse zaalvoetbalsters gaan naar 3 zeges op rij, alleen aan kop. De nummer 2 Pernis heeft 6 punten uit 2 duels. De aftrap is om 20:15 s'avonds in Sporthal de Wetteling. In de vorige 2 competities verloor Lake Valley alle 4 duels van de Zuid-Hollanders. Pernis eindigde afgelopen seizoen als tweede in de eindstand. Lake Valley legde beslag op de 7e plaats. Waar vind je fairtrade of biologische producten in Venray? Om dit duidelijk te maken voor de consument, komt er in het centrum van Venray een eerlijke winkelroute. De winkelroute leidt consumenten langs winkels en horecazaken die fairtrade, biologische en of duurzame producten verkopen. In totaal zijn er zo'n 20 zaken in Venray die hieraan meedoen. Deze zaken krijgen allemaal een sticker op hun ruit en er komt een plattegrond waarop deze zaken worden aangegeven. De ondernemers in het centrum reageerden zeer positief op het initiatief en leren snel dat fairtrade producten gemakkelijk in te voeren zijn. Want wij hebben nogal wat informatie kunnen laten zien dat Fairtrade de wereldwinkel heeft het, maar iedere groothandel heeft het ook. Koffie, iedere groothandel voor koffie heeft het. Een heel aantal groothandels hebben allerlei soorten, dat is 1. Ze kunnen dus zien hoe makkelijk het te krijgen is. We vertellen ze ook dat het niets duurder is dan andere producten. Ja, en met die eerlijke winkelroute, wij maken ook reclame voor hun. En er zijn een aantal zaken in Venray, zeker 3, die zeggen nou, nu jullie gekomen zijn met dit kaartje, gaan wij over, we hebben er nooit over gedacht en dit helpt ons ook nog, gaan wij over op Fairtrade producten. Fairtrade is dus zeg maar voor de winkelier niet duurder, maar voor de consument toch wel? Wordt het dan wel gekocht? Het wordt zeker gekocht en het idee dat Fairtrade duurder zou zijn, dat is een oud achterhaald gebeuren. We hebben kort geleden als werkgroep Fairtrade Venray een onderzoekje gedaan. Daarbij blijkt dat Fairtrade in de meeste gevallen niet het duurste is en in bijna 20% van de gevallen zelfs het goedkoopste is. Sommige mensen denken dat Fairtrade producten kwalitatief wat minder zijn dan producten van een ander merk. Croft herkent dit beeld, maar weet dat de producten inmiddels flink zijn verbeterd. Fairtrade is ook kwaliteit. 25 jaar geleden, ik proef nog het eerste kopje koffie van Fairtrade. Ja, je vond het een goed doel, ik drink het maar. Maar nu is Fairtrade ook kwaliteit. Starbucks heeft Fairtrade. Hier aan de horeca's hier aan dit plein hebben allemaal Fairtrade. Omdat het kwaliteit is. En zo is de rest met andere producten. Dus je koopt kwaliteit en je helpt er anderen ook nog mee. En het is niet of nauwelijks duurder. De winkelroute is ontwikkeld door de werkgroep die Venray tot een Fairtrade gemeente wil maken. Een van de eisen is dat meerdere zaken in het centrum eerlijke producten verkopen. Om daar reclame voor te maken werd de route ontwikkeld. De werkgroep vindt het belangrijk dat de gemeente Fairtrade wordt om uiteindelijk ook bij te dragen aan de ontwikkeling van derde wereldlanden. En je kunt daar wat aan doen door geld te geven, maar je kunt daar heel dicht bij huis iets aan doen door direct een kopje koffie te drinken wat van Fairtrade is. En dan weet je dat die Fairtrade koffie komt uit een derde wereldland, waarbij de boer een eerlijke prijs gekregen heeft, waarbij er zeer zeker geen kinderarbeid aan te pas is gekomen. En op het moment dat je dat doet, dan doe je hier en nu iets daaraan. En als je daar meer aan wil doen en je wordt Fairtrade gemeente, dan heb je heel veel mogelijkheden om daar iets aan te doen. Op dit moment zijn er dus zo'n 20 zaken in Venray die meedoen met de eerlijke winkelroute. Dit is bijna het aantal om tot Fairtrade gemeente te worden benoemd. De werkgroep kan dan ook nu al zeggen dat op 10 mei en de eerlijke winkelroute wordt geopend en de gemeente wordt omgedoopt tot Fairtrade gemeente. Amnesty voert tijdens de Werelddag aanstaande zondag actie voor de vrouwenrechten in Iran. Er zal die dag een infostand van Amnesty staan op het Henseniusplein. Het publiek wordt gevraagd om een petitie te ondertekenen die stopzetting van discriminatie van vrouwen in Iran vraagt. Daarnaast vraagt de petitie om vrijlating van 2 vrouwen die vanwege hun werk voor gelijke rechten gevangen zitten. Ook kan een kaartje voor deze 2 vrouwen worden ondertekend die daarna toegestuurd worden. Fieke en Christian Houwe zijn allebei met hun paard in de prijzen gevallen. Fieke heeft in Ermelo goud behaald in de hoogste dressuurklasse ZZ Licht met haar paard Zweet.
Christian won afgelopen weekend in het Belgische Lanaken brons op het WK voor jonge springpaarden met Zidane. Een mooie waardering voor beide. Broer en zus besteden dan ook erg veel tijd aan de paarden. Ik werk hier thuis op bedrijfstuin van mijn ouders. Ik heb gekozen echt voor de sport, het trainen van paarden en wedstrijden rijden. Ja, je bent de hele dag bezig met paarden trainen en klaarmaken voor de wedstrijd. Het managen van welke is het fitste voor welke wedstrijd. En ja, zo probeer je natuurlijk het beste resultaat steeds neer te zetten. En geldt dat ook voor jou? Werk jij hier ook bij je ouders? Nee, ik werk niet hier. Ik werk in mijn dagelijks leven in het ziekenhuis. Maar ja, ik ben wel altijd hier bezig geweest. En als ik zou willen, zou ik hier ook best mijn beroep van kunnen maken. Maar ja, ik heb ervoor gekozen om er nog een baan naast te nemen. En daar ben ik ook heel blij mee met de combinatie. Dus voor mij is het nog wel meer hobby dan dat het echt beroep is. Fieke en Christian hebben een mooi seizoen achter de rug. Ondertussen blijven zij de paarden op de manege van hun ouders trainen. En hoe de toekomst verloopt, weten ze natuurlijk nog niet. Maar beide hebben wel een droom in de paardensport. Ik hoop met mijn andere paard, Miss Loxley, op korte termijn, half jaar ongeveer, de overstap te maken naar het hoogste niveau, de Grand Prix. Daar ben ik nu heel hard voor aan het trainen. En ja, of het natuurlijk gaat lukken, dat moet nog uitwijzen. Maar de verwachtingen zijn in ieder geval goed en daar gaan we voor. En jouw grote droom? Ja, wat is mijn grote droom? Dat ik toch met de paarden op een gegeven moment probeer door te breken tot richting de internationale top. En daar mee kunnen doen. Dat je toch een keer een grote prijs of zo mee kunt pakken. En ja, het is bij ons toch, de sport is heel mooi, maar het is heel moeilijk om daarvan te leven. De handel gaat toch voor. En vaak is het, als je echt een goede hebt, dan wordt die verkocht. Maar je toch proberen een keer een paard te krijgen wat we aan kunnen houden om toch door te kunnen gaan naar de top toe. Want is dat moeilijk als een paard wordt verkocht waar je eigenlijk heel erg goed mee bent? Ja, dat is heel moeilijk. Maar we hebben er wel als kinderen, of toen we jong waren, hadden we ook heel goede ponies. En die werden toen ook al verkocht, dus we zijn er wel al aan gewend. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Woensdagavond is er een herhaling van Venray van toen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht kan er mist ontstaan. Morgen overdag lost het ochtendgrijs op en zijn er zonnige perioden en wolkenvelden. Het wordt 's middags zo'n 20 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.